Nou, goedemorgen. Dinsdag alweer. We zijn opgestaan. Rosaia zit nog in het proces van opstaan, maar dat komt helemaal goed. En we moeten zo weer even broodjes halen. Hè? Ja. Ik zou echt de geur willen omschrijven die hier hangt, maar dat is echt niet oké. Dit is gewoon barbecue chips. Die pepijn die stinkt echt s'nachts. Jeetje. Dat is echt niet, nee, dat was echt niet meer oké. Doe jij nooit deuren dichtmaken? Jij kreeg hem er ook niet uit. Jawel. Maar hij is zo... Hij is niet zo op slot, man. Ik denk dat je hem even goed moet doordraaien. En dan... En dan nog geen breken. Hier. Hoe dan? Nu jij weer. Hoe dan? Hoe dan? Au. We gaan even wat frikandelbroodjes halen. Dat gaan we proberen. Kijken of we dat hebben. Ja, alleen maar nerdwinkels hier in de buurt. Alleen maar geek winkels. Nee, dit is niks. Ja, het staat er heel groot. J-video, dus video. Ook wel geeks. Doe het. We willen wortelen. Wortels. Hoeveel? 6? Ja. Yo, kijk hoe echt deze gast is. Oh, weer spiegeling, maar oké. Echt weer zo'n geeks Pokémon kaart. Cool. Hier ook. Allemaal van die... Rosaia zou dit echt helemaal te gek vinden, denk ik. Oké, we hebben met Rosaia afgesproken als hij terugkomen. Dan heeft hij de tafel gedekt. Nou, ben benieuwd. Of zou hij nog in bed liggen zelfs? Ja. Dan doe jij die deur open. Zo hè? Echt smaakloos. Pepijn zegt dat de sap smaakt. Oranje op het schoolfeest. Veel meeballen. Ik snap wel wat je bedoelt. Ja. Nou, Pepijn wil heel graag deze worstjes. Nou, alsjeblieft. Ja, ik ben zo blij. Mama en papa. Als jullie kijken, weten jullie dit nog? Ja, dat weten jullie nog wel. In een broodje ermee. Het ziet er zo... Moeten we dit blurren? We gaan zo een podcast shoppen. Buurman. Zijn we ready? Ik ben ready. Mooi zo. We zijn er weer. We moeten een beetje haast maken, want eigenlijk hadden we er al moeten zijn. Dus even spannen nog of we naar binnen kunnen zo. Oké, we zijn er. Pepijn met de vape. Wat? Het leek echt even alsof je een vape was ook. Gooi dat ding nou eens weg. Nu zo'n coole view, dat jij zo ervoor staat. We zijn door de security. Maar ik meen dat hij nee schudde toen jij dat ding erop lag. Echt zo. Ja, ik heb geen idee. Gewoon nonno. Oeh. Ja, sorry man. Gaan we beginnen? Daar zijn we dan. Sowieso was het nog even spannend of we naar binnen konden. Tweede verdieping is nog meer, hè? Ga dan. Rosaia werd namelijk er tussenuit gehaald. Omdat hij zoveel cameraspullen mee had. Ja, ik ook nog wel wat. Maar ze vroegen of journalisten zijn. En blijkbaar mag dat niet. En we hebben gewoon gezegd dat we gewoon aan het podcasten zijn. Door heel Parijs. Zo hadden we kunnen gaan. Ja, toen kon het wel. First floor. Nice. Roast. Gluk, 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 gluk. Wat gaan we zo doen? Rosaia heeft er het meest zin in van ons allemaal. Hij staat te popelen. Check CapCut Pro weer gekocht. Huh? Check CapCut Pro weer gekocht. Ja.
Zullen we eens rennen? Nou, aangekomen op de tweede verdieping. Met het uitzicht. Prachtig. Wel helemaal kapot natuurlijk. Maar op zich hebben we dat er wel voor over. En dadelijk nog het laatste stukje naar boven helemaal. Besef dat dit gewoon allemaal staat om een stalen constructie uit 1885. Nog wat? Ik vind het eigenlijk echt wel cool eigenlijk. Bij nader inzien. Waarom loopt dat kind nou weer weg? Zij, we gaan nog engel maken, hij zit alleen daarboven vast. Ja, maar ik heb dit al lang gezien allemaal, hè. Ik heb dit allemaal al bekeken. Of daaronder ook? Ik heb in mijn hoofd alle rampscenario's al doorgelopen. Oké, wat is één? Ik heb mijn dood al geaccepteerd. Daar gaat hij. Daar gaat hij gaat. Kijk hem dan. What's up Vlog Nation? Hier we hangen gewoon. Oh. Gaat goed. Kijk, daar gaat. We zaaien zo, maar die vindt het nog een beetje spannend. We zaaien zijn influencer. Ik vind het wel leuk eigenlijk. Valt allemaal wel mee. Oh. Nee, niet wiebelen. Waarbij niet not wiebeling. Deze shit normaal doen. No way, Jose, dat ik deze shit zou doen. Maar we zijn daar, we zijn bij de overkant. Level complete. Level complete. Nee, maakt eigenlijk niet heel veel uit. Waar hebben we zin in? Jou. Of frietjes, dan moeten we gewoon even naar boven. Ik heb wel zin in frietjes. Ik heb ook wel down voor frietjes. Nou, dan gaan we frietjes uit. Oké jongens, post-tower bridge interview. Pep, wat vond jij ervan? Mid. Ben ik dan echt de enige die het zo spannend vond? Het was leuker geweest als het glas was geweest of zo. Ja, oké, maar ik vond het ergens ook wel weer lachen dat je is zeg ook maar niet niet zeg maar echt een vaste grond onder je voeten voelde. Ik was dus met die security guard aan het praten. Ja. En jij was een beetje aan het wiebelen. Ja. En ik vroeg zo van, how high is it? How high is it? Hij zo, ja, I think it's about 60 meters from the floor. En jij begon een beetje te wiebelen en te doen. En hij zei, he's scared, he's scared. he go, oh. Over mij? Nee. Ja. Jij was een beetje zo aan het doen en die man was ik zo van, he's scared. Nou jongens, jullie vonden het schijnbaar niet zo spannend als ik het vond. Maar ik ben wel trots op mezelf dat ik het wel gedaan heb. Nou, mooi. Leentje, als je dit kijkt. Die was echt saai eigenlijk. Fuck off. Ik dacht dat je een stap omhoog ging zetten, sorry. Ik ga even een Insta-story maken. Jongens, ik ben over de brug geweest. Het Limburg Festival. Dus, zeg maar, dan is er door heel Limburg van alles te doen. En op een gegeven moment was ik op hoofdkantoor aan het vloggen. En er waren mensen aan het praten en een van de bestuurders riep gewoon echt super hard. Hey, kom eens even, de vlog is bezig. En toen was ik zo van, wie zei dat? Wat gaan we pakken? Jou. Een hodoke en dos, de... Ik weet het niet, ik ben aan het twijfelen weer. Het ding aan Ozai is, hij maakt ons zo bang de hele dag. Hè? Bij alles wat we doen, gaat hij zo... Mijn beurs, nee. Bonjour, can we have 2 hot dogs and one time fries? Yeah, I don't have hot dogs. Sorry? I don't have the hot dogs. Oh, ze hebben hier niet hot dogs. Kijk, daar worden de toppings gemaakt voor ons. 20%. Die krijg je nog met ketchup. Ik dacht dat we mij opgeven. Ja, dan ga ik je nog vragen. Nou, Oh, ik heb het hele verkeer allemaal.
De view trouwens. Wow. En we zijn nog niet eens boven, hè? Besef. Begint te beseffen. Ik besef. Bandje. Dat is een bandje. Bro. Kijk, gooi je er dat hele bakje, YOLO. Pas dat hele... Wacht, dan doe ik het zo. Ja, doe. Nee, maar je komt daar op. Ja, die valt wel echt. Nou, goed. Anyways. Wij gaan weer even... Pepijn. Nee. Hij heeft wel echt van alles vanaf gegooid. Waarom? Nou goed, mam, ik moet die kiddo's... Nou, we mogen zo de lift in. Naar boven. En dan gaan we daar nog even een podcast opnemen. Toch? Vrijdagochtend gaan we. Scary. Nou, dan gaan we met een rotsnelheid naar omhoog. Worden gelanceerd. Worden gezegd, dat is zo'n maglev. Die magneten worden opgeladen. Dan wordt je zo afgeschoten. Ja, volgens mij is dat ook opzet. Kijk hier eens aan. De reveal. Oh ja. Nou, dat bennen we dan, jongens. Bennen dan? Filemon. Ja, dat is wel... Dat is wel hoog. Ik ben jongens op de Eiffeltoren op 300 meter hoogte. Wat? Are you filming again? Wat een shot heb ik daar vastgelegd. Daar ben ik toch niet? Wat is die neus? Yo, dit klopt niet, hier is hij rood. Maar misschien was hij ook wel rood. Maar Ketters blijft ook rood. Ja, was hij vroeger rood? Het was vroeger. Ik weet niet of hij vroeger rood was, maar zo zag hij er vroeger wel uit. Nice. Os, Omega. Omega, Bro, Over shoulder. die ronde guy. De tovenaar van Os, Terwijl je haar. Colombiaan. Wat ervoor, jij hebt echt sidebar achter dit moment. Wat ga je kopen? Ja, nou, dat is meer, ik moet. Ja, je moet inderdaad. Ik moet dit kopen. Hij moet. Voor de podcast. Voor de podcast. Voor de views. Voor de views. Voor de views. Jongens, stel je voor de views, dat doet het nou niet. Wat dan? Moet die bokken Dan zelf. moet ik dokken. Ik denk dat deze guy famous is, want hij is hem de hele tijd aan het filmen. Wie is deze man? Oké, nu staan we op het filmpje van die guy. Maar het gaat om hem, denk ik. Ja. Het is een beetje druk. Ik had net ruzie met zo'n guy. Staat hier nog. Hij staat hier nog. Ik kan hem niet gaan filmen, want dan slaat hij echt al je tanden uit je bek. Zo'n guy in die... Ja, je ziet echt niks, je ziet alleen maar... Het is echt gelukkig, wij hebben altijd wel trek om te zitten vaak. Wacht, kijk, ik zal filmen, ik zie iets van hem. Doet ze niet. Oh ja. Ik vind het startlim. Ja. Hij steekt ook echt zijn middelvinger op en zo. Ja, maar ik heb niks gedaan. Nee, dat was heel Misschien raar. was het omdat ik mijn zonnebril op had. Ik denk dat het dat was. Ja, maar hij heeft toch ook zijn zonnebril op? Ja, misschien vond hij dat alleen hij dat mocht of zo. Hij is ook een beetje Hij hij is lijkt waarschijnlijk ook high. Of Ja. dronken of zo. De metro rijdt ook niet verder, hij blijft een beetje stil hangen. En nu gaan er allemaal mensen ook nog uit. Oh, wij gaan er blijkbaar ook uit. Jong. Je mis je wel. Ga je... We gaan nog eten. Ga je PSV kijken vanavond? Oh. Dat is een beetje laat. Nou. We zijn weer bij Montmartre. We gaan weer eten bij, nou niet weer, poging doen tot eten bij Kof. Klopt die weer dicht is, zullen we weer bij diezelfde tent? Nee, Jawel. nee, nee, dat vind ik niet leuk. Dat is steeds wat anders. Oké, dan gaan we gewoon. We gaan niet weer pizza eten. Het is wel lekker. Pap en ik heb echt met handen en voeten moeten communiceren.
Wat heb je de vorige keer gepakt? Vorige keer hebben wij nachos en quesadillas gepakt. De vibe van de restaurant is wel goed. Beetje Amerikaans. Amerikaans. Wie staat er achter op de pijn? Dat is Bart, joh. Mijn maat. Bart de Graaf. Baksteen. Hier is een Hey, aan wie deze vlog edit. Doe een clip van die baksteen. Jongens, jullie beginnen meteen al met eten. Ja. Maar ik zo'n... Ik vind de quesadillas niet eten. Er zit kaas op. Echt te veel. Yellow mustard. Doe maar. Ja? Ik zie. Kip Dion. Ik roos ik de ketchup er toch? Doe je even mayonaise? Oh. Hij is weer goed, hè? Ja, weer. Bro, we hebben echt alleen nog maar goed gegeten. Niks was met tot nu toe. Nou, die frietjes die ik had bij de Ja, McDonald's. hou op, maar ja, met McDonald's. Wat wil je nou? Oh ja, die barbecue frietjes, hè? We zijn de uitvinders van de triangle, van de... Je moet sluiten. Van de driehoeks handshake. Nice. Oh, daar komt het. Ja, dus Kijk, dat is nou creatief bezig zijn met ruimte. Als een GoPro is helemaal niet creatief. Maar gewoon hoe je de ruimte gebruikt. Ja, maar dat is helemaal niet bezig. weet je wel, maar als je zo de camera hebt, dan zie je ons toch niet? Jawel. Dat was... Dat heb ik veel vaker gesteld. Dan kun je wel zitten of ga je staan? Nee joh. Ik vind het wel knap. Jullie zijn nog steeds een podcast van, wacht. Ja, we zijn heel erg podcasts. 1,5 uur. Wij zijn aan het vloggen. Het doet ook wat in de hoofd. Ja, dat was meer mijn idee. Maar zo. Nee, waarom zou ik hier nog bij komen zitten? Gezellig, we zijn vrienden van elkaar. Nee, maar als je wil gaan slapen, dan ga je lekker slapen, joh. Wil jullie wel de vlog afsluiten? Doei. Doei vlog. Doei vlog. Met hem om iets leuks te zeggen. Dus dat. De jongens gaan nog even door Lego bouwen. Ik heb het wel gezien voor vandaag. Dus tot de morgen.